het programmeren van de gripper en de lift van de McQueen. We zitten weer in het programma Make Codes en we hebben het blok McQueen toegevoegd. We gaan een invoer doen. Ik gebruik daarvoor knop A, die zet ik daar neer. En dan ga ik naar het onderdeel McQueen. Want bij McQueen ga ik nu de servo pakken. De servo is het motortje die de gripper bestuurt. Wat we moeten hebben is natuurlijk een pauze. De pauze zit eentje hoger. Die zit daar namelijk. En de pauze die pakken we even daar, want anders is namelijk niet te zien wat er gaat gebeuren. De pauze zet ik op 1 seconde. Dan zet ik de servo, dus weer bij het blok McQueen. De servo die pak ik weer bij het en die zet ik daar weer in. En ik zet ook weer even een pauze in, omdat ik wil zien wat ermee gaat gebeuren. En dan ga ik de angle, oftewel de hoek, aanpassen. Oh, eerst even op 1 seconde zetten. De hoek ga ik aanpassen. De hoek die ik kan gebruiken, die zet ik nu even op 60. Dat is de hoek die de motor kan maken. Hij gaat dus eerst naar de nulstand en dan naar de hoek 60. Dit gaan we even opslaan. Deze noem ik even gripper. Gripper 1. En die sla ik even op. En als je dat doet, dan moet je hem weer, zoals bekend, op de McQueen zetten. Dat heb ik nu even gedaan. En als we dan gaan kijken, dan kunnen we hem bedienen. Ik moet hem bedienen met knop A. Hij gaat open naar 60 en, of naar 0 en dan weer terug naar 60. Dus als ik op knop A druk, dan gaat hij eerst naar stand 0, dat is open, en dan weer terug naar 60. Gebruik maximaal 60 bij deze. Nu gaan we bij de volgende naar de lift toe. De lift werkt eigenlijk hetzelfde. Zit ook op servo nummer 1. Hij heeft een beginstand van 0. Maar deze die mag je neerzetten op 68. Deze hoek kan iets groter worden. Ook allebei die pauzes weer invoeren. Ook hier heb ik een naam. Hier heb ik hem lift 1 genoemd. En als we dat hebben staan. En ook die hebben we, zetten we dan in de McQueen neer. Dan kun je zien wat er dan gebeurt. Ik druk op A en hij gaat naar stand 0 en hij gaat weer terug naar stand 68. De laagste stand is 68.